25 jaar geleden vond men dat de geschiedenis van de bevrijding van het Veulen niet verloren mocht gaan. Wat doen we op het Veulen ter gelegenheid van het feit dat Veulen 50 jaar geleden bevrijd is geworden? Er werd gezegd, er zou eigenlijk een boek van gemaakt moeten worden. Ja, dat was het eerder gezegd dan gedaan uiteraard. Maar uiteindelijk heb ik toch die handschoen opgepakt. Ik heb in de plaatselijke blaadje gevraagd voor mensen of er nog meer mensen waren die hun verhaal op wouden schrijven voor eventueel te publiceren in een boek. In 1961 is het dan toch tot stand gekomen. Ja. Op 81 sorry, bedoel ik, in 81. Hoe ervaart Gerrit 25 jaar na het ontstaan van het boek Toen het Veulen schreeuwde, deze bevrijdingstocht door het Veulen? Ja, dat is indrukwekkend. In dorpsbewoner Kees de Weert, die was toen net, die kwam uit Brabant en die was toen net in Veulen, heeft die avond, de bewuste avond in die zaal ook meegemaakt. Die heeft dat, na 25 jaar heeft hij van die verhalen enkele toneelstukken geschreven. En die gaan we dus nou vandaag in die belevingstocht gaan we die dus allemaal meebeleven. We hebben op 2 plaatsen dus een voorstelling bij de Eikenhof, waar de pilotenhulp vooral behandeld wordt. En we hebben bij mijn geboorteplaats en de Lorbaan, waar we dus midden in de frontlinie zaten. Daar heeft ook zich het een en ander afgespeeld. En dat is ook vertaald, zal ik maar zeggen, in het toneelstuk. Best een heftig stuk, want er gebeurt heel wat bij ons. Ja. Op Veulen zijn in totaal 64 allieerden gesneuveld. 7 vliegeniers en 57 soldaten. Dat is meer dan in alle andere Vennehuizen dorpen samen. Dus hier was het best heel heftig. Ja. Hoe was het voor Christian als jonge regisseur de regie te voeren over een toneelstuk van de oorlogsjaren? Ja, dat was in eerste instantie best wel moeilijk, omdat ik natuurlijk helemaal niet zoveel van de oorlog af weet. Maar doordat we in het team van de Eikenhof, zal ik maar zeggen, waar we hier staan, onder andere Piet Verstaver hadden, die heel veel dingetjes en weetjes en ditjes en datjes vertelde, waardoor ik eigenlijk heel veel geleerd heb van de bevrijding en van de oorlog. Ja, geweldige ervaring, een leuke groep zoals ik net zei. En ja, ze doen het gewoon allemaal top. En met alle mensen er rondomheen is het gewoon een hele prachtige productie geworden. Hoeveel mensen doen er uiteindelijk echt aan mee? Ik heb begrepen dat er meer dan 100 man totaal met alle vrijwilligers, noem maar op, aan deze productie meedoen. Het was voor de jeugdige toneelspeelsters een hele beleving om mee te mogen doen en ook een leerproces over de oorlogsjaren. Nou, ik vond het wel heel spannend, want ja, ik heb eigenlijk gewoon geen ervaring hierin of zo. Maar ik vond het altijd wel heel leuk om te oefenen en gewoon heel indrukwekkend ook allemaal dat mensen dit allemaal echt hebben meegemaakt. En het is gewoon je zo moeilijk voor te stellen. En ja, ik hoop dat wij het een beetje mooi hebben kunnen neerzetten, dat andere mensen ook een beetje het idee krijgen hoe het in die tijd allemaal is kunnen gaan. Ja, ik geloof dat het best wel goed ging. En ja, het was wel spannend om echt iets te doen wat mensen meegemaakt hebben. En niet een fantasieverhaal of zo te vertellen. Lieske. Kom op, doe Lieske, doe goed met mij. Kom op, jong. Kom op. Voor de komende belevingstochten zijn er helaas geen kaarten meer beschikbaar. Alle tochten waren al maanden geleden uitverkocht. Geen zorgen, ik ga helemaal met de Engelsmist, met de Mike het vieren los. Dan komen we weer achter voor je. Waar, Toon, ik ben met. Oké, go there. Yes, sir. Oké. Kom op, hurry up.